Welkom weerom bij uw podcast Wrakselje mij het woord en mij de woord. Dit is nou echt de laatste episode van de 4e serie over Satans listen, bedrog en deconstructie. We hebben zo'n episodes gehad, maar trouwe volgers hebben gezien dat er weer geen introductie. En de wichtigste reden voor dit weer dat toen ik begon, hier ik net echt een goed idee over wat er in moest komen en welke structuur ik het jaan moest. Maar troch het schrijven en het filmen en het publiceren kreeg ik nieuwe en goede ideeën voor de inhoud en voor de presentatie. Maar de wist ik dat de zo'n episode net echt een goed besluit joeg en een eind. Dat zat maanden waar ik in deze 8e episode een goede afsluiting maakte. Met een Oersjoch van de thema's die we besprutsen hebben, om zo tot een redelijke conclusie te komen voor deze serie. De hoofdidee voor deze serie weer om te zien naar de duivel, de Satan, de tegenstander van God. Want we lezen in Paulus zijn brief aan de Efeziërs dat hij volle listen had en dat we die weten en herkennen kunnen om zo sterk te staan in het woord van de Heer en in de Heilige Geest. Zo'n de val van Satan had er druk dwaande west om het koninkrijk van God aan te breken. Om ervoor te zorgen dat de mensen die God net kennen en net begrijpen, bij hem wij te houden. En dat er de mensen die al in hem leven en leven willen, om haar in te fluisteren dat de Heere God net goed is. En dat er net het beste met ons voor had. En daarom zegt er altijd, God is net goed, God is net eerlijk en ik heb een beter evangelie dan wat er had in zijn woord. En ik ken die een betere weerheid aan als wat de apostels opgeschreven hebben in hun brieven. En zo beziekt er om ik de volgelingen van Jezus Christus in te fluisteren bedrog voor deconstructie van Gods kerken en zijn koninkrijk. De methode als de aanpak van deze serie. Ik wil eerstens zien naar Satans listen van de zondeval aan troch de dy't. En ik heb het dus gaan over de zondeval en doe ik naar de woestijnreis die de afstammelingen van Abraham hinne doet ze uit Egypte laat winnen. En dat ze daar ook net betrouwden op de Heere God. En ook leeuwden dat ja beter wisten. En dat de slangengoden van Egypte uiteindelijk beter hinnen dan de Heere God, de God van Abraham, Isaac en Jacob. Maar zo wie het net. En wie zullen ook hier te die vanzelfs. Nou de duivel weet dat zijn tijd omtrent om is, dat er tierenhut aan het werk is om de kerken van Christus te vernietigen. In tweede plek hebben we gezien hoe dat gang terug de geschiedenis van de middeleeuwen en dan na de reformatie terug de moderniteit en de secularisatie en dan in de laatste eeuw die we gaan hebben in het postmodernisme en ook in een nieuwe hermeneutiek. En toen heb ik de serie besloten met 2 case studies, met 2 voorbeelden van ervaringen die ik zelfs gehad heb. Eerstens in Canada in mijn theologische studie van het seminarium in de hermeneutiek. En toen letterlijk, toen we waarom kwamen in Friesland en in Nederland en wat we daar zeggen en meemaken in de goede gereformeerde kerken van die tijd. En hoe daar ook de deconstructie teruggezet had in een nieuwe hermeneutiek.
Ik heb deze zaken jeder betocht en daaruit en daarmee aan het wrakschiljen west en dat heb ik opgeschreven in blogposts. Maar nu wil ik het bijenwaar brengen in deze serie en in deze conclusie. De inhoud dan van deze serie, en er zijn 6 punten die wil ik met je bespreken. En in het eerste plek is het fanselssprekkende wierheden die benamen in de verjochting na de reformatie populair werden. Het gaat hier over zaken die de meeste mensen in de Westerske gemeenschap zeggen als vanzelfs en natuurlijk. Maar in de reformatie werden die altijd verankeren in de openbaring van Heere God. Maar nu, met de verjochting, begonnen mensen te praten over vanselfsprekende wijsheden. En als die dan net grundieren waren in de schrift, in het woord van God, dan weer er een probleem. Ik wil zeggen de mensen dat eerst nog net. Deze vanselfsprekende overtuigingen kregen vaak een eigen leven. En als ze net met skepsis en weerlezing aanpakt worden, dan zorgen we dat uiteindelijk echt de mensen in de kerken en de christenen ze aangenomen hebben en dan daarmee het woord van God en van de apostelen bekritiseren willen. Zodoende zorgen we dan echt dat de kerken met de tijd van een bibelsk perspectief verschoopt naar een wraaksk perspectief. Zodat de kerken de wraak niet langer vernijen kan en transformeren kan, maar dat eens de wraak de kerken aanpakt en veroordeelt en daarmee deconstrueert en vernietigen wil. En dit gaat vanzelfs terug de tijd heen. Eerst vaak subtiel en dan letters meer en meer duidelijk. En we zeggen ook dat aan het begin, als de meeste mensen de schrift nog kennen en vanuit de Bijbel denken willen, dat de vanzelfsprekende wierheden in die tijd nog heel dicht lijnen bij wat Gods woord zei en wat die apostels zijn. Maar als de tijd verder gaat, dan verschoot dat en dan veroordeelt dat. Want dan zeggen we dat in de levensgemeenschap van de mensen het scheppingsverhaal, bijgelijks, niet meer wordt zien als de waarheid. Want dat kan dus niet vanuit het nieuwe wetenschappelijke denken. En dan wordt dat zien als een mythe, wils de pseudo-wetenschappelijke verklaringen dan bezien worden als beter en als zekerder en als echte waarheid. En dit had grote gevolgen gehad voor de kerken en volle letter ook in de gemeenschap en in de culturen van de Westerske lannen. De Westerske beschaving, wie het tieren zegenen, doet God en zijn woord nog respecteren worden, zelfs al wie het zo dat de kerken niet meer in de meerderheid weer. Vrijheid, vrede en welvaart wienen door de vruchten hiervan in de Westerske wereld. Maar deze verdwijnen en binnen verdwijnen doet de mensen in die volken en landen niet meer naar Gods woord luisteren wonen en zijn God en zijn woord op te spreken. Het is zo dat als we de Bijbel lezen, dat God doet Israël haar van God afkeerde en efter oren aanroen dat God fluitte naar de Assyrische vijanden met haar grote legermacht om te komen en zijn volk en haar land te vernietigen. En het lijkt erop, benamen in Europa, dat we dit weer zeggen. Nood de volken en de landen daar God de regen takkeerd hebben en uitzogen naar betere beloften en oren geworden. Dat God dan fluitet naar de Ismaëlieten en haren erin brengt, ja, werd ze zelfs ontvangen worden met open jerrems om daarmee ook
de vrijheid en de vrede en de welvaart te vernietigen, die ja eerst als zegeningen van God krijgen hinnen. Secularisatie, dat is het tweede punt. We zorgen troch de ieuwen hinne, met uitzonderingen van awakenings en vernijings die God jouwt, dat er een secularisatie is en dat in het openbare leven het net meer voorjouwt om te praten over God als over zijn woord, als over het blijde nieuws van Jezus Christus. En zo is het kwam dat nou de tijd volgelingen van Jezus en mensen van de kerken haar een moeilijk dicht hadden en net meer tjoegen binnen van de God die haar verlost had en alle goede dingen doen had. En ja willen dit dwaan uit leefde voor de oren mensen die God nog net kennen. Maar uiteindelijk is het dan zo dat als je dat doet, en dat doen de meesten van ons, ja, dat betekent dat we de mensen net echt lief hebben om haar het goede nieuws te jaan, als dat we zelfs net het goede nieuws leeuwen en net leeuwen dat mensen die God net kennen en die Jezus net volgen, een oordeel te wachten staat en daarin zeggen we dat we eens daarmee de mensen net lief hebben en zeker echt net God lief hebben om voor hem op te komen. In wierheid en recht en als tjoegen van Jezus Christus, die voor ons neken en bleed en bloedend aan het kruis hang. En hier kwamen hem net voor ons. Hoe kan het dan dat volgelingen van Jezus haar een wolskamje voor Jezus en voor het evangelie? Tweedens, de grote kaping. Ik begrijp en zeg nou dat de duivel de goede dingen van God oornaam had en stellen had om mij een zogenaamd beter evangelie en een beter nieuws te komen naar de mensen die hem net kennen, als die hem net zo goed meer kennen. Want zo Tom Holland het schoon had en het leerd had, is het zo dat buiten het christendom en voor de kruisdeer van Jezus Christus en de verkondiging van Paulus, zijn dienstfeind, dat er in alle stammen en volken maar een beetje leefde wie voor die mensen die zwakken wienen als buitenstaanders en daarbij net productief wezen kunnen voor de mensschap van haar familie en haar dorp en land. Nee, dat soort mensen die zwak wienen en die handicaps hebben, die worden buitenschot en die krijgen geen extra leefde als hulp van de mensen. Today, er is een vals meilibjen dat verriefelt de mensen en uiteindelijk zullen de zogenaamde onderdrukten in de westerse landen nog meer onderdrukt worden door haar verriefelers als dat ze jeder winnen. De Franse revolutie en de communistische revolutie hebben ons dat schenlitten. En we zeggen dat Karl Marx eens vertelt dat er een beter boodschap had. Want de Bijbel en het praten over de hemel en zo, dat is maar opium voor de mensen. Maar wat hij te bieden had, de revolutie en de gelijkenis van alle mensen, dat is het weer goede nieuws. En zodat wat er gebeurd is in Rusland, met Stalin en de Gulag, en zodat wat er gebeurd is in China, met miljoenen van haar eigen mensen die stonden, omdat je Mao Zedong volgewonnen met zijn betere nieuws en boodschap. En zodat wat er gebeurd is in Cambodja, doet Pol Pot met een grote oplossing kwam en groot nieuws voor de mensen die maar een beetje hinnen en in het platteland wonen en net in de grote stad. Alles is verkeerd gegaan en miljoenen mensen binnen opjoen als offers aan de valse boodschap van de duivel.
En vierdens hebben we ook neemt dat de tijd van jaar te dag in de Westerske landen een tijd is wat de democratie niet meer bestaan kan. Ja, we dagen alsof het nog wel zo is, maar het is eens voortrekken. En hoe komt dat? Als Guinness had het schilderen in zijn boek over de zelfsderding van een vrij volk. En dat is een bad en dat bad er nou. Dat de mensen die nog heel tijd de christelijke ideeën hebben van goed te wezen voor de onderdrukten en voor de mensen die van andere landen en andere volken en andere religies binnen. En daarmee de vijanden binnenhalen en de mensen die heel oorstinken over wat goed is en wat kwaad is. En als die basis van begrip over goed en kwaad er niet meer is, dan kan er echt geen democratie meer wezen, dan gaat alles stikken. De vrijheid, de vrede en de welvaart. En sûnt de COVID-jierren hebben we echt gezien hoe de mensen nou haar vrijheid kwijtraken aan haar eigen regeringen en aan de Europese regering en vaak aan een wereldregering van biljonairs die ons bang beziekje te maken en dan zeggen ze dat ja voor u zwergen willen en u in alle neden helpen willen. En zodoende worden we mooi bepraat om zo uw vrijheid op te jaan en oer te jaan. En dat zorgen we ook dat we hier today bang worden maken voor pandemieën, voor oorlogen en voor de vernietiging van de wraad troch de mensen. We zullen nu nog 2 punten nemen en daarna nog wat breder bespreken. In 5e plek de radicale instorting van de moderniteit die werden benamen in de 60er jaren. En in de 60er jaren werden er heel wat. En de meeste daarvan gingen uiteindelijk zijn God en zijn koninkrijk in. En daarmee leek alles heel mooi te wezen, maar uiteindelijk was het een vlok voor heel volle dingen. En het leek daarin dat in de 60er jaren God de Heer de deur opende voor de duivel om binnen te komen en de dingen aan te breken, de zegeningen die God u zoon hier. Doet wie nog naar zien wordt jaren wonen. En laatstens, de surrogaat-evangeliën leerden net te echte zegeningen. En hier willen we zien benamen naar de seksuele revolutie die echt baarde in de jaren 60. Alle jaren goede en fantastische dingen waren tas zijn aan de vrouwen en de volken. Maar uiteindelijk is het zo dat het net een zegen weer, maar een vlok voor een protte mensen. En hier zullen we echt nog breder op ingaan. Oké, nou nummer 4. De beschutting van de 60er jaren. In mijn eigen jeugd vond een kwatte, maar radicale en dramatische verschoning plaats in een hele Westerske wraad. Ik wil hier zien naar 4 wichtige aspecten die te relateren binnen aan deze paradigma verschoning. In de eerste plek de postmoderniteit die echt terugzette in deze kwatte tijd. Dit weer de deel van de wierheid en daarbij ook van de bibelske autoriteit. Als de mensen niet meer leven willen in het woord van God, waar had het dan te zeggen over wat goed en wat kwaad is? Wat is de basis daarvan? En dan zullen we uiteindelijk dat er geen echt goed en kwaad is en dat we daar tegenover verschillen in ons landen. En tweedens zullen we dat het christendom wordt zien als verouderen en dat het niet goeds voor ons te bieden had. Maar dat is vanzelfs net zo. Ook al binnen de kerken verkeerd gaan en hebben hele protte christenen de weerheid terecht gekeerd. Het wordt zien alsof de Bijbel en de kerken alles verkeerd in had en dat nou alles beter worden zal.
En dat is de duivel die dat us inspreekt als een fanselssprekkende wierheid. De kerken en de jeugd begonnen het christelijke leven te deconstrueren. En de nieuwe hermeneutiek wordt nu populair en kan gebruikt worden als een brekijzer om uw leven en betrouwen in het woord van God aan te breken. En nooit ja net meer het woord en de wissigheid en de vrede van het woord van God hienen. En God zou het zijn als die maken hebben, nou ziet je de meesten wat oors. En wat er dan? De Beatles gaan naar India toe, naar het eerste, om daar te gaan naar het oude heidendom en van haren leren geesten te leren. En om dat weer waarom naar Europa te brengen en de mensen in te zongen en in te spreken. En eerst zongen ze dan, Imagine there is no heaven. Zou het niet goed wezen als er geen religie en geen godsdienst meer is, want dan hoeven we niet meer te schreeuwen en te vechten en dan hoeven we geen oorlog meer te hebben. Maar als de mensen dan voetrekken binnen van de kerken en van het evangelie, dan komen ja met haar eigen evangelie van eenheid in meenschap met het hindoeïsme en de New Age. Tweedens, de seksuele revolutie. Dit is echt in de 60er jaren. En we zorgen dat er meer mogelijkheden kwamen voor anticonceptie. En daarmee kon seksuele activiteit losgekoppeld worden van familie en voor het krijgen van ben en van trouw en wierheid en mensen die together samengroeien als eenheid, zodat God dat in het paradijs al inrichten hier. En uiteindelijk moet het dan extra wezen dat als de maal daarbij voortrennen kennen, dat de vrouw je dat dan echt dwaan moet kennen. En daar hebben we dan abortus voor nodig. En dan komt er een nieuwe vanselfsprekende wierheid dat het popje in een memmeskutte eens maar niet is. En dat het geen zonde is of moedje is om dat voor te helpen of stikken te maken. Maar over de negatieve effecten, daar zullen we het zo nog over hebben. Tweedens, de ruimte in. De eerste Russische ruimtezwemmer, zal ik maar zeggen, verklaren zou is u zijn dat er geen God is. Want hij zwalken daarom en hij zegt naar alle kanten en hij zegt geen God. Sommige mensen hebben zijn, hij hier zijn ruimtepak uitwaan maken, dan hier de God wel zien. En de mensen in de ruimte joeg us een nieuw beeld over de aarde in de ruimte. En in steed van een hele grote aarde vol met rijkdommen die we gebruiken kunnen, zeggen ja nou een lietse blauwe bal in een grote zwarte zee van de ruimte. En zodoende zeggen ja de aarde nou als een ruimteschip. En dat ruimteschip, daar moesten we verzorgen, want we waren druk waren om alles stikken te maken. En dat we benamen het geval waar u verteld, omdat er te volle popjes kwamen en de bevolking weer te groot. En daar we geen betrouwen in Heere God, dat er genoeg ruimte weer en genoeg mogelijkheden waren om alle mensen eten voor te zetten. Die eagle has landed. Dat water zijn in het nijs doet de eerste mensen op een mannekaren. En dus zijn de Indianen van de Hopi-stammen, dit is het antwoord van een profetie die we gekregen hebben. Als die ene belanen is en del strikt, dan komen de blankhoederen naar u staan om echte wijsheid te leren. Van de duivelske geesten en het oude heidendom. Iedere dag, dat moest er komen. Alle mensen in de Westerske lannen, alle mensen over de hele aarde moesten together komen op iedere dag om goede betinksels te hebben over de aarde en om een verbond te maken together om de aarde te verzorgen.
En daarin werd eens de ierde verheugd als een godinne, Gaia. En die moesten we alle jaren eren en aanbidden. En als de gereformeerde predikanten wien die er net aan meidwaan wonen, dan werden die bekritiseerd en die werden die minpraat. Want we moesten toch te jaren daarin staan en te jaren voor de ierde zwaarje. En dan wienen eens alle religies en godsdiensten hetzelfde zal wat us zijn. En vierdens, dat weer een culturele explosie. En het weer zo dat er een hoop nieuwe muziek kwam en dat klonk heel goed en die hebben het heel lang volgehouden. Maar uiteindelijk weer de basis daarvoor alcohol, seks en drugs. En vrijheid in de dingen die we graag doen willen. En een protte van de muziek, wie ik heavy metal en duivelske muziek. Ik al wienender wat christelijke muzikanten en groepen die ik in die tijd als na die tijd opkwamen. We zagen in deze tijd ook hoe meenschappen en traditionele cultuurgroepen, de zogenaamde pilders in de maatschappij, dat we die moesten aanbreken. Want er wie in Nederland en in Friesland, die vier grote pilders van het Roomske, het Protestantske, van het Socialistische en van het Liberale. En de mensen die daarin zitten en haar eigen docenten heen en haar eigen politieke herkomsten heen, haar eigen kranten heen en radioprogramma's, dat een einheer. Want de mensen reizen meer in de wereld en krijgen meer te maken met culturen en mensen die het oorstachten als hadden. En dus zijn, ja, maar hoe kan dit nou? Dat elsen in haar eigen pilder denken dat alle weerheid had en die oren niet. En zatwaande wat dat afbrutsen en wienen er een hoop mensen ook in de kerken die naar boeten zeggen, eerst naar oren kerken en doen naar oren religies en zijn, elsen in zei dat de weerheid had. Hoe kan dat toch? En zatwaande wat er stikken maken, want toch dat maar één van de protte wierheden wien. En troch wil men net meer luisteren naar wat de apostelen te zeggen hebben, want die wienen echt maar een product van haar tijd en haar cultuur. En we zagen meer en meer de verering van de zelfs en de eigen vrijheid. Maar de mensen moeten leren en inzien dat het us God is, us persoanlike vrijheid, dat we niet opofferen en wij jaan willen naar oren ta, dat er dan echt geen echte leefde wezen kan en plak vinden kan in ons leven. En zo komen we in de problemen, want we kunnen geen echte vrienden hebben, we kunnen echt geen partner hebben en we kunnen geen band hebben, want dan krijgen we, want net één wil onderdwaan van de oren en we willen alle jaren alles voor onszelf hebben. Nummer 6. De bittere vrucht van de seksuele revolutie. En dit is een voorbeeld werd wat de duivel tasseit als rijke zegeningen een vlok worden zoon van de mensen die tas zijn waren, dat daar zegeningen mee krijgen zoon. In haar boek in 2022, The Case Against the Sexual Revolution, identificeert de Britse journaliste Louise Perry een protte negatieve gevolgen van de seksuele revolutie van de jaren 60 en 70. Haar argumenten en ek van oren, zoals Mary Eberstadt, richt je haar op onbedoelde maatschappelijke en individuele skeer, benamen die het vrouwje en ben treft had. Eerstens, de negatieve gevolgen voor vrouwje. Een misleerde bevrijding. Wils de seksuele revolutie bevrijding beloofde, kwam het benamen malje te goede, die bevrijd waren van de sociale druk van inzet en verantwoordelijkheid. En de vrouwen binnen onderwillens
afterlitten in een cultuur die prioriteit houdt aan casual seks en pornografie, boven tewijde relaties en familie. Erosie van vrouwelijke waarden. Er wie een verschoning naar casual, recreatieve seks en dit had de waarde van vrouwen in het datingmerken zo verminderen, waar troch het dreger wordt en harder voor diegenen die een tewijde relatie zoeken om een trouwe partner te vinden. Benamen voor de vrouwen die graag een band hebben willen en een familie hebben willen. Invloed op mentale en emotionele zones. De verbinding tussen seks en emotionele intimiteit had naar alle gedachten laat te verhegen gevoelens van leegte, betiezing en eenzaamheid bij vrouwen, maar ook bij mannen. En dan verhegen seksueel geweld en exploitatie. Louise Perry, die werken in een opvang voor vrouwen die verkrachten werden, die stelt dat de seksuele revolutie net laat had tot minder seksueel geweld, maar het omkeerde is er bad. Maar de skee is net alleen te zien bij vrouwen, maar ook voor de band en de familiestructuur. Er is een toenemende heid te lezens. De meeste band heeft geen heid meer, die is voortgerond. Want er is geen trouw in het huwelijk en een protemalje willen hun vrijheid net kwijt. En zodoende ben er een proteband die motivatie missen en succes en ja ondervinden vaak substantiemisbruik en criminaliteit. Instabiliteit in een familie. Er is vaak maar een beetje zelfopofferende liefde en een veilige en een stabiele basis ontbreekt voor een hele grote band. En dit is net goed voor de mensschap in het hele land. En er zijn bredere maatschappelijke gevolgen, morele en sociale delgang. De klam van de seksuele revolutie op het individualisme en de zelfsliefde ten koste van traditionele moraliteit en mensschap laten tot sociale instabiliteit. Verschoning in seksuele moraliteit. De revolutie introduceerde ons in een nieuwe morele code, waar seksueel genot boven alle andere dingen staat. De erosie van de sociale structuur leidt tot een cultuur van zelfsbevrediging. Zelfs. En het verlies van beschutting. De onttuning van de seks, waar het is zien als gewoon en een recreatieve activiteit, is nou loskoppelen van de voortplanting en alle diepere emotionele beschutting. En dit wordt zien als leidend tot een meer doelloze en oppervlakkige maatschappij. Maar, beste mensen, er is hoop. Er is hoop voor de christenen, omdat wij weten uit de Bijbel dat Jezus de koning is en dat hij aan het stuur staat en dat hij regeert van de hemel. En hij weet wat er bart en het gaat net buiten hem om, maar hij gebruikt het kwade om zijn koninkrijk te bouwen. En als wij hem volgen, dan moeten we daar ook betrouwen in hebben, maar dan moeten we ook zijn leer en de leer van zijn apostels tegen serieus nemen en ons daar onderstellen uit leven tankbrons van wat Jezus voor ons dien had, benamen in zijn offer op het verschrikkelijke kruis. Maar er zijn ook dingen die bare juttedijs in deze tjustere tijd waar wij ook hopen zien kennen. In de eerste plek is er in de postmoderniteit een grote klam op rechtens
en transparantie. Wie moeten zien wat wie binnen en daarin moeten we eerlijk wezen. En dit is een goede zaak, omdat zo de hypocrisie bestreden worden kan, ook in de kerken. Dus als kerken leden verliezen en kerkengebouwen leeg komen te staan, moeten we beschouwen dat de oude verpildering dat de mensen vaak schoelen hier in hun gewoonten en tradities nou afbrutsen is. En in de laatste generaties dat autoriteit en leiderschap afgewezen waren, wie het net langer de moeite waard om de trouwe volgeling van de wieren kerken te spelen, om zo dominee als artsen te worden. Dat is net populair. En zodoende zorgen we dat een protte mensen kiezen van één van twee dingen. Of de bibelske leer en de kerkelijke leer aan te breken en daarbij ook de apostolische leer kritiseren willen. Als mensen die zeggen, we moeten een orenkerk vinden, waar de wierheid nog sprutsen wordt en werd je haar graag onder de leer van Jezus en zijn apostels stellen willen. Charles Taylor had een boek geschreven over deze seculaire eeuw en tijd. En hij observeert blijkbaar dat er een nieuwe generatie op zoek is naar transcendente realiteit. Wils de meeste kerken de radicale waarheid verlitten hebben, werden de satans en het lucht van het leven verliest, is er nu een nieuwe generatie die op zoek is naar menselijke identiteit en waarheid en echte beschutting in dit leven. En correct zat er een evangelische beweging weer in de jaren 60, zullen we nu ook jonge mensen benamen de nieuwe generatie Z, die de waarheid en betrouwbare preken ziekje in oprechte, net traditionele kerken die net bang zijn om in de Joodse cultuur in te gaan. En net mij willen dwaan met de vraag, maar in de waarheid sterk te staan. In tweede plek lijkt het er een wekker worden te wezen van de waarheid, aangaande transgenderisme, wokisme, milieufanaticisme en het islamisme. Te midden van al het onverstandige valse nieuws en de linkse twang groeit er nou het wantrouwen in de politiek en de nieuwsmedia. En heel dit meer mensen komen op voor de waarheid en de echte vrijheid, net tegenstaande het risico van persoonlijk verlies. Volgelingen van Jezus worden troch hem opdroegen om haar kruis van lijden voor Christus op te nemen en er is grote moed voor nodig en willigens om hiermee het noffelijke leven van Joodse op te jaan voor de waarheid, voor Jezus. En vierdens is er een bewustwezen van het verlies in de beschaving in de Westerse landen. Conservatieve wetvierders als Jordan Peterson en Douglas Murray zorgen deze tijd als een zelfmoord van de beschaving en stimuleren mensen om de waarheid te spreken, om de verrievelingen van het neomarxisme, de LHBT-minskip, het nieuwe racisme en de islamitische agressie te bestrijden. Doch zullen ja en haar volgelingen dit net stopje kennen. Uit zijn als ze zelfs Jezus volgen willen, door haar aan zijn leer te onderwerpen en te leven als volgelingen van Jezus de Christus. En laatstens, onder de volgelingen van Mohammed en zijn God binnen er nou hele kloften van mensen die het eerst in het geheim de mogelijkheid onderzoeken willen dat Jezus eens een meer heilige, zonderloze, liefdevolle en betrouwbare boodschapper is als de jongen die ze van jongs af aan gedwongen waren te vertrouwen en te volgen. De kerken moet het leven van Mohammed
en de werkelijke leer van zijn God bestuderen om te ontdekken dat ze misleid binnen, om hem te zien als een heilige, eerlijke, zuivere en meelievende boodschapper van God, die er net is. Let ons dan betrouwen op Christus, de koning die de wereld regeert. Hij blijft mensen kansen aan om haar te bekeren en voert bijstig een prototype aan zijn kerken. En hij zal weerom komen om alle dingen recht te zetten, troch oordeel en vernijing. En ik bid dat je daar ook wezen mij en zullen in het echte, eeuwige koninkrijk van God. En dat je me hier en nu ook teruggaan zullen om moedig te spreken in de wierheid en het meidje van discipels voor us master, Jezus, de koning van alle koningen. Amen.